It all began with a dream. To conceive a musical endeavor that one day would become the epicenter of hard dance music. Now, a decade later, we are not just celebrating a record label. We are glorifying a lifestyle. Ten years of Dirty Works. Dirty Works is voor mij mijn muzikaal kindje. Ik heb dat samen zeg maar met Tough Music opgestart in 2006 ondertussen. Mijn eerste releases zijn uitgekomen op Zoo Records. En dat was een onderdeel van Tough Music zeg maar. Tot ik het gevoel had dat ik niet veel vrijheid kreeg binnenin dat label. Vroeger had ik een zaak, Tough Music in Turnhout. Koen was een regelmatige klant en kwam op een gegeven moment met de vraag om een eigen label te starten. Dus heb ik gewoon met Geime, de platenbaas, heb ik gewoon overlegd van kijk, als ik verder wil gaan en als ik wil groeien als artiest, is het voor mij goed dat ik een eigen label zou krijgen. Eigenlijk zijn zij daar direct mee akkoord gegaan. nieuwe label werd Dirty Works. Waarin in eerste instantie wat tracks van hem op kwamen te staan. En heel snel bijval kreeg van Psychopunks en The Tweakers. We were first signed to an Italian label for a few years, and then we got approached by one of the owners of Dirty Works. So he actually flew over to Norway, and we threw one hell of a party. We did at my mom's house. It was such a warm welcoming, you know. That's when we were back at the other label. It was just going through emails, and you didn't really have a face-to-face connection with the label. But this just put a whole thing into perspective. Yeah, it was right away face-to-face. Yeah, and as he said, we hung out with Koen and Hard Driver at Koen's old house in his old studio. Yeah. And we were there for a couple of days, and it just friendly. It just made sense. Yeah. This was the place where we wanted to release our music. In 2007 werkte ik bij een bedrijf en dat heette Ultimate DJ Gear, UDG. Die maakte de DJ-tassen voor de grote vinylplaten. En ik werkte daar om wat dichter bij het vuur te zitten. Ik wou graag doorbreken in de DJ-wereld. Toen op een gegeven moment toen kreeg ik een telefoontje van iemand van Dirty Works, want die wou een sponsordeal doen volgens mij met Ultimate DJ Gear. En ik zei van, hey, volgens mij doen jullie ook jumpstyle of hardstyle of whatsoever. En zeiden ze, ja, dat klopt. Toen zei ik, nou, ik heb een plaat gemaakt met een maat van mij en zou ik die naar jullie toe kunnen sturen. Dus hij zei, nou, cool, stuur me toe.
plaat toegestuurd. En toen hebben wij na een weekend wachten, ik hoorde niks en ik dacht van kut, ze vinden het niks. Na een weekend kreeg ik zo'n lange e-mail van kom maar langs. Toen zijn we langs gereden. Toen zijn we naar België toe gereden. Toen kwamen we in België aan. En kwamen daar bij een groot huis en er stonden allemaal ouders voor de deur. We hadden eigenlijk een hele gare polo volgens mij bij ons met een raam dat het niet meer deed, met een pen of een kam ertussen om het raam goed te houden. Ja, en daar was Koen en er waren wat mensen van Dirty Works. Toen hebben we onze muziek laten horen en toen hebben we eigenlijk vanaf daar een deal getekend. En we vonden het te gek en nu praten we denk ik over begin 2008. Wij zijn gestart vanuit een heel klein team. Gijma als platenbaas, ik die erbij zat en een heel klein stukje Didier, dat is zijn broer. Maar dat is heel lastig, want 3 mensen een heel label runnen, dat is moeilijk. En al heel snel is Freek erbij gekomen die een heel groot deel van de ENR op zich heeft gepakt. En nu is Ryan erbij gekomen en nu zitten we eigenlijk met een goed team die elk een specialiteiten hebben, waardoor Dirty Works ook echt kan groeien. Ja, wat ik eigenlijk zelf doe bij Dirty Works is een beetje de muzikale kant van het label. Dus ik check alle tracks die uitkomen. Veel mastering, dus zorg dat de platen optimaal klinken voor de release. Voorheen checkte ik ook alle demo's, maar op een gegeven moment werd dat een beetje te druk. Dus dat doet Ryan nu. Ja, moet ik zeggen hoe ik begonnen ben of wat? En ik doe alleen nog feedback geven en ja, proberen een beetje mijn... Ja, als ik tips heb voor een plaat of als iemand vastzit in een plaat, om daar een beetje richting te geven van probeer dat of dat. Maar zeker niet zeggen wat iemand moet doen, maar gewoon even mijn visie en dan moet de artiest zelf maar kijken wat hij ermee doet. Ja, ik was eigenlijk vroeger gewoon fan. Ik werkte voor een online magazine, Fear FM, daar schreef ik reviews. En ik schreef toevallig iets over Koen zijn album The Challenge, die dan werd opgepikt door Koen. Ik werd eigenlijk vrij kort nadien gevraagd om op kantoor te komen. En van het een kwam het ander uiteindelijk. Dus 6 jaar later zit ik hier. Ik ben label manager, dus ik zorg ervoor dat de artiesten tracks naar mij sturen die klaar zijn voor release. We maken dan de artwork voor en we zorgen gewoon dat het pakket klaar is om eigenlijk door te sturen naar de portalen, iTunes, Spotify en al die dingen. Ik zorg voor de communicatie tussen de artiesten, ik doe de hostings die we elk jaar doen met verschillende partijen. Ik denk dat ik nog wat mis, maar dat zal het ongeveer wel zijn. Ja, ik denk dat we nu wereldwijd gewoon de leading hardstyle imprint zijn. En daar ben ik extreem trots op. Thoughts running through my mind and they drive me mad. I ain't thinking about tomorrow, maybe this is the end. I was born for this, make a decision. Break down walls as I claim my position. De naam Dirty Works. Ik denk eigenlijk dat er niet heel veel achter zit. Het klinkt gewoon leuk en gewoon een lekker wijf en het logo werkt altijd. I personally really like it. It has like a original look, because most labels they just have a font and then you're done. Yeah. But Dirty Works has this girl that has always been a part of the brand. Oh, ik vind het logo wel heerlijk. Wat vind jij ervan? Ik vind Dirty Works logo gewoon wel cool zoals het is, met dat vrouwtje erop. Het is heel herkenbaar. En ik denk als je iets 2-3 keer ziet, dan je herkent het gelijk. En je kan ze hebben er meerdere gekke poses mee gemaakt, dus ja, dat logo dat zit wel snor, dat zou ik niet veranderen.
and even in the bomber jackets now, which are it's a camo and on the on the bomber. Yeah. But some like hidden in there is the girl, and she's just been there. Yeah. I do believe if I would just see the silhouette of the girl, I would think Dirty Works. Ja. Ga je me nou vertellen dat jouw vriendin is? Nee. Nou, ja, dat kan toch? Jij maakt er zoiets spannends van. Ik denk, nou komt het. Nee? Ja, tuurlijk ben ik benieuwd naar wat gezegd is. Vertel. Well, the word dirty works. It means like something that is a little dirty, a little out of the box maybe, and that in some way feels like what dirty works is. But I still never really got it because there's not a lot of dirty work. There's not a lot of dirty stuff happening in Dirty Works because again, it's just a passionate label. Yeah. So I think Koen probably has a good answer for that. He probably has a good answer why it's called Dirty Works. De naam Dirty Works, ja, we zijn gestart vanuit verschillende ideeën. Verschillende namen zijn de revue gepasseerd. En uiteindelijk vond ik het vrouwtje dat nu in Dirty Works zit, die vond ik ergens op internet. En dat is uiteindelijk de I geworden van Dirty Works. Ja, en als je dat vrouwtje een klein beetje ontleedt, zeg maar, dan komt ze vrij dirty over. Vroeger hadden wij ook een website met allemaal mooie dames van de nacht aan de zijkant en zo. Dus ja, dat is niet meer als gewoon een leuke catchy naam. En ja, het is gewoon een vette naam. Wij beperken ons niet graag, zeg maar, tot de meest clean sound binnenin de EDM. Wij zijn best vuil, hardstyle is best vuil. Met distorted kicks en melodieën en stuff. Dus vandaar Dirty Works. Dat is eigenlijk het hele verhaal. Are we curious about the face of the girl? I do wonder who it is though. I like to keep it a mystery. What if she's really ugly? It just has a nice body. Oh yeah. That would be a bummer. Huh? Right about now. I want you to repeat this after me. Now do this for this day. Dirty, dirty, dirty works. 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 Yeah. You can read the sign, right? You can read the sign. Dirty Works is niet stijlgebonden. Het is wel hardstyle, maar binnenin dat spectrum, zeg maar, kan elke artiest gewoon zijn ding doen. Koen had 1 hardstyle release gedaan op Dirty Works en wij hadden de tweede hardstyle release op Dirty Works. En nu zijn we natuurlijk 10 jaar verder. Dus ik hoef me nergens aan te houden en ik release graag op Dirty Works omdat ik dat zelf gewoon een fijn label vind. Wat Dirty Works uniek maakt is, ik denk vooral de sfeer die er hangt, een hele relaxe sfeer. Alle artiesten bij het label zijn gewoon coole gasten en 1 coole chick. Waarom zit jij zo ja te knikken, jong? Ja, moet toch? Ah, Mandy is ook een oude jongen. Ja. Vooral als een van onze makkers. En makker. Ja, Mattie. Matje. Ja, dat is goed, joh. Ja, er zijn geen ego's onderling, mensen die zich wat meer voelen dan de rest. Er is altijd een goede klik als we met artiesten ergens samen zijn. Aan de managing kant van het label is het ook heel relaxed. Je hebt alle vrijheid om je eigen ding te doen. Je wordt niet in een bepaalde richting geduwd. En dat is wel vrij uniek, denk ik, in een label tegenwoordig. Dirty Works is eigenlijk uniek omdat wij een stijl hebben eigenlijk gecreëerd binnen de hardstyle, zal ik maar zeggen, die wij voornamelijk, die we eigenlijk heel de tijd hebben aangehouden. Wat Dirty Works uniek maakt is de samenhorigheid van alle artiesten. De betrokkenheid waarbij je vaak elkaar ziet. Je ziet elkaar op het kantoor, je ziet elkaar bij de evenementen, backstage. En gewoon de gezelligheid tussen de artiesten samen. De vrijheid die je bij alles hebt. Dat maakt Dirty Works gewoon Dirty Works. De gunfactor. Ik denk dat iedereen elkaar het succes gunt, wat heel belangrijk is. En ik zie Dirty Works ook echt als een team, weet je wel. En alle spelers krijgen de tijd, krijgen de aandacht met elkaar.
Ze leren veel van elkaar en ja, gewoon heel gaaf en kicken om zoiets te runnen met Rijnzaal. Ja. Het allermooiste vind ik persoonlijk nog dat Dirty Works eigenlijk een soort van vader-ouder figuur speelt die de macht heeft om je muziek te verspreiden over honderdduizenden mensen over heel de wereld. Dus je kunt zelf een plaat maken met videoclips, je kunt er alle moeite van de wereld in steken, maar dat wil niet zeggen dat die plaat het publiek bereikt dat hij wil bereiken. En het mooie aan ons label is dat zij op een heel bewuste en verantwoordelijke manier mensen de kans geven om hun muziekje dat thuis in de woonkamer, slaapkamer, maakt niet uit geproduceerd is, toch aan een heel groot publiek te laten horen en zo'n eerlijke kans te geven. En dat vind ik toch wel heel knap om op zo'n verantwoorde en echt normale, serieuze manier vol te houden al 10 jaar lang. I do believe that Dirty Works is the only hard dance label that lets you be as creative, as innovative, as open-minded as you want to be as an artist, and alongside being such a big part of a family. And yeah, it's hard to put into words because Dirty Works have always been the most open-minded when it comes to our music. Yeah. And they've always made sure that we feel at home and that there is no boundaries to the production and the value of the releases. I can't imagine any other hardstyle label out there releasing a track with a rubber ducky in it. Never come. Ik was drunk as fuck. Dus ik heb het vooral heel positief ervaren, zeg maar. Ik weet dat mijn set was kind of freestyle, omdat ik het gewoon keigezellig vond. En ik heb me niet aan een vast concept gehouden, dus er kwam heel veel oud werk voorbij, maar ook heel veel nieuw werk. En dat vond ik vooral heel cool, weet je. Ik vond 10 Years Dirty Works heel vet, hele vette avond. Ik stond een half uurtje samen met de legende, Koen van mij. En ja, de energie zat erin, hele mooie stage, hele mooie LED-beelden. Lichtshow was top, de sfeer was gewoon fantastisch. Het was echt een hele vette avond. Ja, het was echt superleuk ervaring. Ja, het was echt gaaf. Het stond inderdaad super snel vol. Licht en geluid was echt gewoon helemaal af. De lasers waren helemaal sick. Stage ook. Stage, alles. Het was echt een A-klasse feest. Mensen gingen ook meteen los. Dat was eigenlijk ook wel iets unieks, denk ik. Meestal komen mensen op een feest en dan gaan ze even muntjes halen, ze gaan even wat drinken halen, rustig even kijken hoe alles staat enzovoort. Hier was het gewoon meteen vanaf minuut 1. Stonden mensen al vooraan en ze al te springen. En ja, het volk wat later binnenkwam, die doet dan automatisch mee. Dus. Het waren precies gewoon al de dedicated hardstyle feesten die gewoon kwamen. Een echt festivalgevoel. Ja. Je merkte dat de fans echte fans waren. Van Koen, maar ook van Dirty Works en van Wasted Penguins en van al de DJ's dat er stonden. En dat vond ik heel cool. Ze kenden gewoon de tracks van iedereen en dat was tof om te zien. Nou, dan zitten dus met echte diehard kenners en dat vond ik vet om te zien, ja. Vond ik heel leuk. Yeah, mic check 1, 2. Alright, so we want to tell you about a little thing we've got going on over here. It's a label, it's a lifestyle, it's everything you'll ever need. Yeah, the Dirty Works, taking music to the high.
Put your hands up in the sky, packed with energizing feel, making everything real. Dirty works when it's time to get down. The dirty works with the beats and the sound. Dirty works, we don't care about a thing. The dirty 10 years in the business, let's go. Let's go! The Tweakers. 10 years of dirty works. Yeah, 10 years dirty works. Let's go. 10 years in the business, let's go!